Goedemiddag, mijn naam is Cornelis Bielsma, ik ben fysiotherapeut in de Westerijn. Onze praktijk is een multidisciplinaire praktijk met verschillende therapiemogelijkheden, waaronder manueeltherapie, kinderfysiotherapie, podologie. Wij werken in Protegeer met mensen in de regio, artsen, Sionsberg, in Dokkum onder andere. En zo proberen wij de mensen hier van goede zwart te voorzien. De voertaal is hier Fries, want we ben in Friesland tenslotte. Ben in de Waarden, alleen waardpikjes. Ze zijn gauw hit, gauw koud. En de meesten wil ik graag oorsprutsen in Fries. Wij worden een stagiair uit Holland en ja, die spreekt dan Nederlands. Nou, die moet ik voor zo snel mogelijk Fries leren, want ja, het gaat hier om mijn haksen en om mijn knibbel. En niet om een kniehalte en een elleboog. Dus in die zin ja, leren ze je snel en de meesten ben ik vertrouwd met Fries. Je bent hier eigenlijk in het hart van Friesland, in het Smoekskaart, in Bjemkegrien en ja, daar heb je gewoon Fries bij. En, ja, ik ben er zelf ook mee vertrouwd. Ik vind het prettig om in het Fries een anamnese uit te nemen. En de meesten vielen hun daar redelijk veilig bij. Binnen deze setting doen wij volop topsportbegeleiding. In het verleden hebben we een pro-triathlon begeleid. Vervolgens ben we gevraagd door Arie Koops van de KNSB om de shorttrackers te begeleiden. En wij zijn ouder winterspelen naar Sochi West. Daar had Menno Skaarsma, mijn collega, onder andere Sjenke Knecht en Daan Breelsma begeleid, fysiotherapeutisch. Hij denkt wel zien op televisie. En ze voelden op een gegeven moment dat wel heel erg jammer. En 3 weken later pakken ze dan nog het wereldkampioenschap. Nou ja, de therapeut, als je daarbij staat en de meid zit van heel dicht bij mij. Nou, dat is prachtig om te zien. Het zijn mooie uitstapjes, dat is niks van zitten.